van de klanken. Ja? Wacht, hè. Kijk, ik stel het iets daar. Hè. Zo? Of? Gewoon ontspannen. Kijk, gewoon. En hoe verder dat het staat van die energie, ga ik een beetje naar achter, ja? Een klank verspreidt zich, ja? Kijk. Nu, kijk, ja, René. De invloed van de klanken ook, ja? Wacht, hè, ontspannen, ja, nee. Nog een beetje verder. Chris, ga je daar? Ja. De invloed van de klanken, ja? Ziet? Klank is zeer belangrijk, en vooral in de maatschappij. We worden omgeven door klanken. Hè? Oh, bam, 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 bam. Het is allemaal veel negatieve energie. De keer dat je in die massa zit op school, gelijk waar, op je werk, gewoon die energie afsluiten. Ja? Want dat komt allemaal in u. Er zijn altijd krachten die in u komen. Ja? Ik weet niet of je begrijpt, ja? Ja? Groeien en slechte. Ja? Gewoon leren. Sowieso is dat in de maatschappij. Hè?